Welkom in Marta's atelier. Vandaag teken ik viooltjes en werk deze uit in zachte pastel. Tot zo. Ik begin met het tekenen van de viooltjes en dit met een pastelpotlood. Dus ik plaats graag alle elementen in het blad vooraleer ik dus met zachte pastel begin. Dat is voor mij althans de gemakkelijkste manier om een tafereel op te zetten. Hier gebruik ik groen pastelpotlood. Dus als eerste laag. Dus je kan het beschouwen als een soort onderlaag. Dus hier ben ik al wat verder in het tekenproces. Dus de bovenkant zal ik blauw laten. Dus als een soort lucht. Na het tekenen van de viooltjes met pastelpotlood begin ik hier met het aanbrengen van zachte pastel. Ik probeer de kleur te benaderen zonder een exacte kopie te willen van de foto. Ik gebruik hier een soort oranje, dus een tamelijk intens oranje. Dus en hier ben ik met een geel pastel de bloemen aan het plaatsen. Dus je kan dit nog altijd beschouwen als een ondergrond voor de pasteltekening. En nu ga ik met een applicator, wat gebruikt wordt met panpastel. Dus met deze applicator ga ik overal overheen. Ik ben nu één voor één de bloemen aan het bewerken. En ik gebruik hiervoor de pastels van Staedtler, dus echt niet de duurste pastels. Nu, ik ga kijken, ik ga dus alle bloemen en de achtergrond inkleuren of met pastel bewerken. En dan ga ik zien of ik überhaupt nog de duurdere nodig heb om nog wat meer punch te geven aan de bloemen. In dit stadium ga ik zeker alleen maar de soft pastels van Staedtler gebruiken. Hier zie je dus de uitwerking van één bloem. Dus ik heb
dit gefilmd, opdat je zou zien hoe ik juist werk in de uitwerking van bloem per bloem. Het is een zeer minutieus werk en ik kijk naar vorm en schaduw. Ik werk afwisselend met oranje en geel. Nu, het geel op camera lijkt altijd veel geler dan in werkelijkheid. Ik weet niet hoe ik dat juist moet gaan veranderen, maar de kleuren zijn niet altijd juist op camera. Hier breng ik een rood in, een laag intens rood als schaduwkleur. Dus ik neem nooit genoegen met één laag pastel. Dus hoe meer gelaagdheid in die kleuren, hoe interessanter het wordt uiteindelijk voor de toeschouwer. En hoe meer diepte je verkrijgt in je objecten en dus hier natuurlijk bloemen. Dus je kan het boordje gebruiken van het pastel om fijne lijntjes te verkrijgen. En dan opnieuw wat doezelen. Dus het is echt een over en weer gaan met het gebruik van de doezelaar en het opbrengen van kleur. Je ziet dus dat het pastelschilderen van één bloem wel wat werk vraagt. Dus het is niet zomaar in 1, 2, 3 geklaard. En hier ook gebruik ik oranje, rood en geel over elkaar heen. Dus het rood als schaduwkleur. En dit hele lichte kleur, dus het geel, gebruik ik om de belichte delen of de lichtere delen aan te duiden.
Hier gebruik ik een pastelpotlood voor de groene gedeelten, omdat dit heel kleine en fijne deeltjes zijn. Later zal ik dan wel, kijk zoals hier, gebruik ik dan wel opnieuw de rand van de zachte pastels. Ik heb nu bijna alles getekend, uitgenomen dit hier. Ik heb ook nog wat achtergrond hier bijgevoegd. Ik weet nog niet juist wat ik daarmee ga doen. Ik zie nu reeds, ik heb niet genoeg groene kleuren, dus ik kan niet genoeg variëren in het groen. Dus zal ik natuurlijk een andere doos pastel moeten bijnemen om deze klus hier te klaren. Dus ik ben nu begonnen met de pastel van Rembrandt. Niet omdat die Staedtler niet goed werken, maar ik heb hier veel meer kleur in de doos. Dus daarom ben ik overgestapt naar dit merk. Dus ik ga hier nog wat variatie gaan inbrengen. Dit zijn halve kreetjes.
Hier begin ik aan het groen van de bloemen. En om dit te kunnen tekenen gebruik ik enkele verschillende soorten groen. Dus ik gebruik hier een blauwgroen om zogezegd de schaduwkleur aan te brengen. En probeer ik natuurlijk de indruk te wekken van steeltjes en blaadjes. Ik probeer hier niet exact weer te geven van wat ik zie, maar ik probeer een impressie te geven van die chaos aan blaadjes en steeltjes. Ik corrigeer hier wat de vorm van de bloem. Nu heb ik een lichter soort groen. Want je ziet op foto dat je inderdaad schaduwgedeelten hebt en lichte gedeelten in de blaadjes, in de stengeltjes. Ik gebruik ook een derde van een half kreetje om op die manier met de zijkant van het krijt te kunnen werken. En ook hier ga ik gaan afwisselen met lichtgroen en donkergroen of blauwgroen. Ondertussen besliste ik dat ik de linker benedenhoek tamelijk donker wil. Dus hier ben ik opnieuw met een ander soort groen bezig. Om echt wel een variëteit in het groen te krijgen. En dan nog een laagje met heel licht blauw.
bovenop de lucht. En nog wat blauw om alles te binden in het groen. Dus hier het boordje maak ik nog wat extra donker. Dit was het dan, beste mensen. Viooltjes in pastel en dit op wit pastelmat. Hopelijk vonden jullie het interessant en tot hopelijk in een volgende video. Dag!